is ik moet eerst en vooral iets zeggen. Oh, ik ben super blij, want het is iets fantastisch gebeurd op mijn werk. Echt waar. Ik had weer honger. Ja, want ik heb eigenlijk altijd honger. Ik had dus op mijn Snapchat gezet dat iemand gewoon een taartje moest komen brengen. Dus gewoon voor de fun. Deze snap had ik dus op mijn verhaal gezet. Dus ik had dat gewoon gezet voor de fun. En ineens, ik was aan het werken, ik sta in de kassa. En er komen zo 3 meisjes van de trap. En ik zei van, oké, ja, klanten. Eentje heeft zo'n zakje van de Panos vast. Mijn camera staat niet goed. Zegt ze, ja, we komen taartje brengen. En ik heb nee, ik ben niet. Dus die meisjes, ik wist niet wie dat ze waren. Ik kende ze totaal niet. Maar ze hadden dat gezien op mijn Snapchat. En ze zei gewoon echt een taartje komen brengen. Like, dat is het liefste in jaren dat ik heb meegemaakt. Echt. Dikke shout-out naar jullie. Echt waar. Het taartje heeft gesmaakt. Het bijna gekozen. Echt waar. En ik was jullie naam vergeten vragen. Ondertussen weet ik het al. Van jullie hebben mij gezegd op Twitter wie dat jullie waren. Dus echt waar. Dank u wel. Jullie hebben mijn hart. Mijn eeuwige liefde. Mijn eeuwige respect. I'm yours. Echt waar. Oké. Ja. Maar we gaan gewoon beginnen aan de video. Want ik ga iets proberen. Vandaag de ultieme vriendentest doen. Omdat, ja, je hebt vrienden. Je hebt vrienden. Shout-out naar Haroon van Temptation Island. Het is niet dat ik hier conclusies ga uittrekken van wie zijn mijn echte vrienden en wie zijn niet mijn echte vrienden. Maar ik ga gewoon een keer een paar mensen opbellen. En een situatie beschrijven. Een vraag stellen. Op veel sites staat er de ultieme vriendentest is dat je moet vragen. Hey, kom ik je geld brengen. Dus ik ga dat doen. Als ze meer vragen stellen, ga ik iets improviseren. Ik ga iets verzinnen. Anyway, we gaan bellen naar Mohamed uit de vorige video. Hallo. Mohamed, ik zit met een probleem. Ja. Ja, kun je mij geld komen brengen? Ik heb wel je hand op zak. Ah, maar het is echt dringend. Ik zit vast in Frankrijk. En allee, je zou moeten naar Rijssel komen en mij iets van geld brengen zodat ik kan terug gaan naar België. Of ik zit hier echt vast. Ah, wacht. Ja? Boer? Ah, oui, je viens. Oké. Ja, wat zeg je? Ja, dat was er. Ja, maar ik zit vast in Rijssel hier, en het is hier, allee, ik heb niks van geld en ik kan niet terugkeren en als ik niet thuis raak, gaan mijn ouders bij de vis zijn. Kun je komen naar hier en dat brengen? Dat station, ik heb wel je hand dus naar Rijssel te gaan. Oh, oké. Ja, dat was heb je dat je vriendjes of zo? Vriend in Rijssel, nee. Dus hij zou niet naar hier komen voor mij te helpen. Jawel, oké, als ik op je hand heb, dan wel, maar ik heb je hand gezet. Oké, maar dat is super lief, want het is eigenlijk maar een grapje. Ik ben eigenlijk een video aan het opnemen, ik ben een vriendschapstest aan het doen. Ik weet nu eens bellen aan mijn moeder voor te vragen van hand te storten. Nu zeg je dat omdat ik dat gezegd heb van de video, hè. Maar ik weet dat je een echte vriend bent. Anyway, je bent geslaagd. Maar ik ga niet moeten toelaten, ik moet met mijn moeder achter vriend. Heb je niet dan bemiddeld dat je wilde gaan? Jawel! Sorry. Yo, doei. Ja, oké. Ik ben terug. Ik heb net frieten gegeten. Dus mijn camera staat waarschijnlijk anders. Maar ja. Oké, we gaan door naar de volgende persoon. We gaan even kijken. We gaan Gilles bellen. Gilles is een N-woord uit Antwerpen die op dezelfde dag als ik geboren is. Hij is kapot dom. Just kidding. Sowieso gaat hij niet eens opnemen, maar hou. Hallo? Hey. Oh my god. Hij moet mij echt helpen. Ik zit met een bijna groot probleem. En dat is? Dus ik zit nu in het station van Antwerpen Centraal. En dus ja, ik sta hier aan het station en die bak werkt niet. En ik heb een treinboete van 50 euro. En ik heb nu momenteel geen 50 euro staan. En als ik dat niet kan betalen, moet ik hier blijven. En mijn ouders hebben echt vermoorden. Kun je dat komen lenen, 50 euro? Ik heb zelf ook niks. Nigga. I'm 100% nigga. Als dat dan zou dat kunnen, maar misschien moet je bellen naar, wie ken ik? Ik weet niet eigenlijk. Ik weet niet wie dat zou kunnen doen nu. Oei, wat moet ik nu doen? Wacht, waar vind je nu? Centraal station. Ja. Kun je die vraag aan de ouders of je dat beschrijven of zo? Dat is het probleem. Als ze gaan weten dat ik een boete heb, ben ik echt genaaid, hè. Maar moest je 50 euro hebben, zou je het mij geven? Ja, moest ik dat hebben. Dank u, Gilles. Je bent geslaagd voor de test. Het is voor een video. Hi, chill. Volg mij op Twitter. GILDOOW. Zet hem maar eens in het scherm. Oké, ik ga dat doen. Yo. Dankjewel, doei. Volg hem niet. Oke, we gaan zien dat je Oke zit voor de test. Oke aardje. Oke, uw voicemail is hilarisch. Asians bellen is altijd leuk. We gaan voor Timothy. Hallo. Hey, Bro, hoi. waar zijn jij nu? Ik ben nu op kot.
Oh my god, je zei te hen? Ja. Oh, je zou mij moeten helpen. Ik zit met een bijna groot probleem. Ik heb normaal een abonnement van Gent naar Kortrijk, hè, maar het is vandaag gestolen. Weet je wel, mijn portefeuille is gestolen. En dus ik heb niks van geld, mijn abonnement is er niet en ik moet echt thuis raken of mijn ouders vermoorden mij. Dus je vraagt eigenlijk geld aan mij nu? Ja. Wel, ik ga zien hoeveel ik heb eigenlijk, want ik moet mijn campuskaart opvleggen en ik heb denk alleen maar 10 misschien. Maar het is goed hoor, het is in orde, je bent geslaagd. Wat? Het was een test. Ah, jongens. Hé, wat? Serieus? Waarom zelfs? Ja, het is een test voor een video. Wie dat er een hond heeft, stuurt op. Stuur maar op, Kwakkelstraat 69A, sectie Asian daar, hondenindustrie. Dus ja. Is dat je echt Ik adres? ging je echt nog legit money geven, hè. Maar moet u niet proberen slijm gewoon omdat dat op video komt hoor. Nee, maar ik geloof u. Ik ga je 2 honden en 3 katten opsturen, zo heb je ook weer eten voor een week. Is het goed? Ah, super lief, merci hè. Oké, doei. Lies, dat gaat ook grappig zijn. Lies ken ik van op diabeteskamp. Welkom bij voicemail. Dit is de voicemail van... You failed, bro. Even een klein detail tussendoor. Maar ik heb 2 meisjes gebeld, de rest waren jongens. En het zijn enkel de jongens die opnemen en de meisjes niet. Damn, fuckboy! Jullie hebben niet genoeg blauwe duimpjes, hè, maar ik zit nog altijd met die kapotte lader. Wauw, tuigleven. Oké, ik ga gewoon iets anders proberen dan de prank van hel. Ik ga zo wijzen maken dat ik zwanger ben. Het is dus niet zo, hè. Oké, Sam, sorry. Hallo? Ja, Sam, ik zit met een probleempje. Oei, wijze? Sam, ik ben zwanger. Nee. Jawel. Komt het? Ja, hoe komt het? Ik weet niet. Omdat ik ben gaan bungee jumpen. Met wie dan? Ik weet het niet. Dat is het probleem, jongens. Hij lacht mij gewoon uit. Wat moet ik doen? Of vertel dat aan uw mama? Ja, tuurlijk. Dan ben ik direct dood. Ook zwanger. Het is een grapje. Oh my god. En dan bij mijn hoofd namen, dan denk ik, ah, wat ga je dat kunnen noemen? Was je naam aan het verzinnen? Ja. Nee, het is voor een video. Thanks voor de support, alleszins. Ik ga toeleggen, hè. Doei. Ja, ik heb een nieuw idee. Mijn hond de Hamza bellen. Nee. Ik zit met een probleem. Oké. Ik was in Rijssel vandaag. Ja. Euraleel was vandaag open. Ja, het is zondag. En ik was zo aan het vloggen, maar je mocht dat niet filmen. En ik zit nu vast bij de politie in Rijssel. Nee, zo. Ja, fuck, wat moet ik doen? Zeg serieus? Ja? Ik was echt gewoon een nieuwe vlog opmaken en zijn mee aan het doen. Nee? Wat fuck, waarom zou ik dat doen? Stuur me een keer een snap van top op bureau. And I just wanna scream, what now? I just can't figure it out. Op deze niet geweest, man. Dat is echt een beetje geweest, man. Oké. Sorry, ik hoor dat ik zo naïef kon zijn, maar ik denk dat ik ga je moet lachen, want ik moet jou die bestelling niet vinden. Ja, oké, maar reclame, ja. Dit fashion, collectie is bijna sold out, betaal die orders vliegen in mijn mail. Doei! Mijn broer en zus gaan slapen, dus moest stoppen. Anyway, iedereen dat ik gebeld heb, is uiteindelijk allemaal geslaagd voor de test. De vriend dat ik gebeld heb voor geld op te sturen, is uit geslaagd. Sam, dank u voor het advies, het was waardeloos, maar dank u dat je al babynaam over zijn. En Hamza, proficiat dat je niet naïef bent. Oké. Ja, dat was het dan eigenlijk. En ik zou zeggen, ja. Oké, volg mij zeker op Instagram. Volg mij zeker toe op Snapchat. Ja, geef gewoon een blauw duimpje. En hou bek, ja. Abonneer u zeker. Omdat mijn naam ervoor komt. Mooi doen. En die klucht heb ik nu al 10.000 keer gemaakt. En de links staan hieronder. En ik ga stoppen. En om af te sluiten ga ik weer eindigen met die mooie spin dat ik nog altijd niet heb opgeruimd. Hallo. Highlighter staat aan mijn kant vandaag. Oké, bye. Never ever meet another cracker so frosty.